Goedemiddag iedereen. Daar ben ik dan weer. En zoals beloofd hebben we vandaag 16 maart 2025. Hebben we weer in het kader van Holi hebben we Chow Taal bij Badris Tropicals in de winkel. En zoals gezegd, we zouden rond 2:30 beginnen. Dus het stroomt nu langzaam maar zeker. Ik ga het jullie laten zien natuurlijk. Ik moet even omkeren. Mensen komen nu een beetje naar binnen. En ze gaan beginnen.